Waar gaan we heen, jongens? Porto, naar Portugal! We gaan naar Portugal. Ja, mama! Ik heb dus een auto gezien in Portugal. En ik dacht, laten we die gewoon even gaan ophalen. Dus we vliegen naar Portugal. Maken we een klein vakantie van, even de familie zien. En we hebben eigenlijk een auto in Portugal. Dus ik ben benieuwd. Bijna. Ja, bijna. Wow! Jezus Christus! Eindelijk! We kunnen! We moeten! Mama, gaan! Gaan, go, go, go. Portugal! Entrada para os comboios. Atenção à distância entre as portas e a plataforma. Nou, dat is een flinke dieseltrein. Lawaai. Daar gaan we in de trein. Op naar Caldas Rainha. Ik had dus deze auto gezien. Op Custo Justo. Een Ford Transit in 1978. Lekker Spartaans. Zitplek achter. Prima, 7 zitplek. Kan je omklappen. Kan je lekker slapen achterin. Dus die ga ik even bekijken. Ik ben in Caldas Rainha aangekomen. En nu op zoek naar een taxi om naar de plek te gaan waar de auto te koop staat. Então, fala. Estou-me a lembrar é de uma coisa que vamos trocar. Lá vamos nós. É isso. Buzina aí. Buzina? Ja, ik denk dat dit gewoon niet helemaal de auto was voor mij. Ik heb ontzettend leuk contact gemaakt met João en ik heb mooie auto's gezien in zijn garage, maar mocht ik helaas niet filmen. En er zat ook een Plymouth Barracuda tussen van 1970, echt super dope. En van alles, een grote Mack vrachtwagen, een oude Mercedes, dus nou, gewoon heel cool. Leuk je te leren kennen, João. Geen straf hoor om in Portugal te zijn. Het lukt ze niet de trein te starten. Er is ook altijd wat in Portugal. Het lukt ze niet. Had ik die auto maar gekocht. Dit is mijn straf. Nou rijden we toch een klein stukje. Ik heb die Ford Transit heb ik niet gekocht en ga ik even verder kijken. Ik dacht, zou het me nog lukken om binnen een week nog een ander autootje te checken? En wat zag ik daar ineens voorbij komen? Ja, je gelooft het nooit. Deze. Dikke Lada Niva. Ja, dus ik denk, oké, Lada Nivaatje met Pipo velgen, met APK. En ja, toen dacht ik ook, nou, misschien maar eens even checken. Het lijkt me superleuk om Lada Niva als autootje in Portugal te hebben. Dus we gaan even kijken. Ik heb dus net de Lada Niva gekocht. Ik zit nu in een cafeetje te wachten totdat de verzekering belt dat de verzekering geregeld is. Dan ga ik naar huis. Maar ik wil wel voor het donker thuis zijn. En het is al schemerig en het regent. Een uur later en ik ben nog steeds niet gebeld door de verzekering. Helen zei net al, in Nederland is dat binnen 5 minuten geregeld. En hier, een uur later, oh, het gaat echt niet meer lukken om voor het donker thuis te zijn. Dus er wordt echt een drama. Ik word nu gebeld. Tô? Pois não, eu estive aqui à espera e já estava a pensar o que é que se passa. Está a escurecer e eu estou em Macetes de Cavaleiro. Estou muito longe.
Mas é sempre, quando se compra uma viatura nova, é sempre assim um bocado de stress, tipo, ainda não conheces o carro bem, não sabes o que é que vai acontecer no caminho, é por isso que eu quero começar a conduzir. Oké, até já. Super veel stress heeft die meneer van de verzekering gehad, want hij moest helemaal naar Lissabon bellen om het Lada Niva. Dat is helemaal niet een hele gewoon merk hier. Dit was ook de enige die te koop stond in Portugal. En allemaal moeilijk om het allemaal gelijk geregeld te krijgen, maar het is hem gelukt. Als het goed is krijg ik nu in mijn mail een bevestiging en dan kan ik gaan rijden. Nou, ik heb de mail binnen. Kijk eens, wat staat daar? Lada Niva! Dus ik ga rijden. Nog 3,5 uur, ik hoop dat ik het red. Om überhaupt thuis te komen. Nou, dan rij ik in de Lada. Woehoe. Door de bergen. En wat je merkt is dat... ja, dat had ik al gelezen op internet. Dat een dieselautootje, of in ieder geval de Lada diesel, dat hij helemaal niet blij wordt van bergen. Want dan gaat hij echt heel langzaam. En dat heeft deze ook. Het is echt... Je ziet niet eens dat de weg omhoog gaat en dan wordt het al langzamer. Ah joh. Ik hoop dat ik de overkant haal. Ik ben een half uurtje aan het rijden nu. En alle vrachtwagens halen we dus in op de berg omhoog. Ik ga het serieus 60 of zo. De ruitenwissers zijn er weer opgehouden. Oh, daar is er nog een... Ja, hé, toe. Oh, dit is helemaal erg. Nou zitten de ruitenwissers ook nog voor mijn neus. Oh. Gelukkig is het alsmaar rechtdoor. Maar ja, dat had ik met die andere Lada ook. Dat deed het gewoon ineens niet meer. Maar ja, gelukkig regent het nooit in Portugal. Ja, daar gaan ze. Ah nee, dan stoppen ze weer. Oh no. Echt. Die ene dag dat het regent in Portugal, moet ik met een auto zonder ruitenwissers rijden. Oh, nou doen ze het weer. Nee, weer gestopt. Doe maar. Doe dan. Doe dan, je kunt het. Ja. Als ze te veel weerstand hebben, dan stoppen ze. Oh. Yay. Niet dat het met de ruitenwissers wel beter is. Ik zie nog steeds niks. De toerenteller die doet het ook niet. En ik denk dat de temperatuur het ook niet doet. Die heeft nog helemaal niks laten zien, nooit niet. Ik heb het ontzettend koud, want de verwarming die doet het ook niet. Die blaast niet eens. Dus dat is nog wel een dingetje wat ik even moet onderzoeken. Daarom heb ik ook wat van de prijs af weten te halen. Dus nou ja, hij is een beetje kapot. Maar wat ik wel fijn vind, is dat hij echt een stuk minder lawaai maakt. Ook al moet ik heel hard schreeuwen nu. Maar ik bedoel, die benzine die ik had van de Lada, die was echt een stuk ja, opgefokter. Maar dat is ook met benzine, dat is ook zo. Dat is ook gewoon zo. Maar ja, ik vind het toch... dat ik denk, ja, dat vind ik wel altijd fijn aan een dieselauto. Dat hij gewoon een rustige motor heeft. En niet zo... Maar gewoon lekker bak. Dat vind ik wel een mooier geluid. Het begint nu echt donker te worden. En nou, ik zie echt helemaal niks naar buiten. Als jullie wat zien, kan ik iets zeggen. Ja, wat wel grappig was. Je moet al tol betalen bij de Portugese snelwegen. En ze denken dat de Lada Niva klasse 1 is. Dat is gewoon een personenauto. Maar 4x4 auto's zijn klasse 2. Dat is echt 2 keer zo duur. En dat was een van de redenen waarvoor ik bijna niet voor een Lada Niva wou kiezen. Omdat ik dacht, ja, 4x4 is nog vet. Maar ja, het kost telkens 2 keer zo duur. Maar ik dacht, nee, ik wil het toch wel hebben. Na al die afgelegen strandjes en zo, dat toch wel 4x4 hebben. En nu hebben we gewoon de tol gehackt, omdat hij gewoon denkt dat het een gewone personenauto is. En dat dacht ik al, want Lada Niva, dat merk, dat kennen ze hier helemaal niet, joh. Dus super grappig. Yo, nog een uurtje, dan ben ik thuis. Ik hoop dat ik het haal.
daar is hij dan. De Lada Niva, gearriveerd op de boerderij in Portugal. Bij mijn moeder en mijn oud-tantes. Echt, wat een hel van een rit was dat gisteren. Nee, het was echt een hel. Het was ook echt niet leuk. Ik kwam thuis, ik was kapot. Ik was zo moe, ik moest bijna huilen. Zo stressvol. En toen schoot hij ook nog uit de 5e versnelling in zijn vrij. Oh my god, ik dacht nee hè. Dus de hele weg vervolgens is er 4 gereden. En ja, ik weet niet, de verlichting is niet zo in orde. Achter, ja, het doet het wel, maar ja, het is heus niet fel of zo. Dus met dat opspattende water, niemand zag mij. Want ik kreeg dit constant groot licht van auto's achter mij. En dat was best wel scary. Dat je altijd de angst hebt van, zien ze me wel? Weet je wel, dan is het 's avonds met regen, je ziet zelf al niks. Meer, er was nog iets. Oh ja, nee, de verwarming deed het niet. Dus ik vroor helemaal dood daar. En dat echt de laatste 2 uur was het dus donker. En heb ik echt zo de kilometers afgelopen tellen totdat ik thuis was. Dus ik was echt zo blij om thuis te zijn. En nou, dus nu staat hij hier thuis. Dus ik heb wel zeker wel wat dingetjes om te fixen. En dat geschreeuw op de achtergrond, dat is normaal gepraat. Mijn tante is doof en dus er wordt altijd geschreeuwd hier als er met elkaar gepraat wordt. Terwijl schreeuwen geen zin heeft, want ze is doof. Dus je kunt gewoon normaal praten en dan kan ze lip lezen. Maar toch wordt er automatisch geschreeuwd. Dat is ook een beetje Portugees, hè? Schreeuwen. Oké, Lada, Lada. Conhece? Conhece? Não. Não. Lada Niva. Tem muitos quilómetros? Não. Mas está bocadinho por dentro. Por dentro. Está bocadinho estragado. É por isso o preço estava bom. O que achas dele? É assim, pronto, acabou-se. Isto é gasóleo, hein? Gasóleo. É. Pensei que fosse pior. Não está bom, mas pensei que fosse pior. Também está bocadinho podre. Pois, o senapismo e isso melhora. Sinapismo. Nem sei o que é um sinapismo. Oxalá sejas feliz no caminhar, que isso é que é preciso. Ja, ze is doof. Maar ik ben niet doof. Oh. Ja, wat mouw. Wat deed je daar? Geen krassen gemaakt, hè? Kijk maar of je koelvloeistof kan opsporen. Lekkende koelvloeistof. Of andere problemen. Is er ergens een olielek? Hè? Zijn die vloeistoffen wel goed gevuld? Check hem maar even. Hier, dik wespennest. En deze heet Porcellini. Want zo noemt mijn zoon de auto. De Porcellini. Het is bijna een Porsche, toch? De Porcellini. En het is heel grappig, want ik heb opgezocht wat Porcellini nou eigenlijk betekent. En het betekent dus varkentje in het Italiaans. Varkentje. Nou, ik vind het prima. Onze Porcellini. Dit allemaal een beetje opruimen, zodat de auto hier past. Dan heb ik eigenlijk al gelijk een soort schuurtje hier. Daar zo de onderdelen. La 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 la. Oh, gaat mijn goede hulp weg. Ja. Maar ik heb alleen maar dit gedaan. Ja, dankjewel, liefje. Olha, se tu sentas aqui, eu depois vou buscar umas caixinhas. Ei, já me sentei. Pimba! Estas calças não são minhas e estou a senti-las a São cair. também da pintura da mãe. Doe je yoga? Ja. Oh, lekker zonnetje. De garageplek wordt in orde gebracht. We hebben hulp. Morgen pak ik het vliegtuig. Bom dia. Olá, bom dia. Está nas panelas, se calhar já chega, pronto. Ik sta dan naar de skeert of hieruit? Ja, Eerst moet in. mama gewoon vasthouden. Mama heeft geen handje vrij. Mama is geen octopus. Gelijk inschuiven, kan dat? Kijk jasje, tá melhor?
Não, por mim, tá tudo sempre bem. Doe tiradas. Zie je, als je het melhor. De auto mag erin. Maar dan ben ik doosbenauwd dat hij niet start. Dus ja, weet ik veel. Ik heb hem nog niet eens echt gestart. Want die man, die verkoper, die kwam eigenlijk gewoon met de auto aangereden. Ja, soms heb je niet altijd voor het kiezen. Mama, En, ik ook, hè? jij ook? Nou, zullen we hem proberen te starten? Even opwarmen. Hier zit een heel mooi oldschool gloeilampje. Hoppa! Dat is wat zo spannend als je een nieuwe auto hebt. Van, oh, wat heb ik gekocht? Wat heb ik gekocht? Je weet het gewoon niet. Boku kafu. Boku kafu. Agora pra ali. Nou. Tante van 92 jaar, hè? Op de knietjes onkruid weghalen. Tough girls. En ze was ook de eerste in het dorp die vroeger een Vespa had. Dus dat zie je wel. Ainda não bateu, pois tá bom. Não há dúvida nenhuma que não atrapalha ninguém agora. Tá. Posso ir? Nou, daar. Olha assim. Pera lá. Sai ou não sai? Sim. Sai. Onde é que isto abre? Ótimo. Já estou toda contente. Pegou, fez as mudanças, mas Tens da Tilicinha no carro. ela queria dar uma voltinha. Dan gaat de andere tante even de auto kijken. Anda, Maria, pronto, já está bem. Obrigada pela ajuda. Até parece maior, hein? Arrumadinho. Eu pensava que você é mais pequenino. É, não é? Num quintal grande parece mais pequenino. Quase um automóvel a sério. É mais novo que eu. Muitos parabéns e coragem para continuar. Hilarisch. Ze hebben de auto gespoten. Ze hebben vergeten hier de plakband er nog af te halen. Koekoek. Oké, nog een dingetje wat ik moet fixen. Ik heb hier net deze riemen er doorheen gestoken. Maar deze, die willen niet naar voren of naar achter. Die ook niet. Dus ik moet even van die nieuwe riemkastjes ook meenemen. Ik maak gewoon een lijstje met wat ik allemaal de volgende keer moet meenemen. En dan, of meenemen weet ik veel, of ik bestel het hier, ik zie wel. Maar dat is wel jammer, want dan kan ik maar één iemand voorin meenemen. En dan kan ik niet alle tweede kinderen even meenemen. Maar ja, dat loopt wel los. Nou, super dom. Om de auto te stashen voor langere tijd had ik dus gelezen dat je dan even de tank vol moet gooien. En even de banden goed op spanning moet brengen. Dus ik ben helemaal blij die auto in de garage zetten. Staat hier, ik denk, oh kut, dan ben ik dat vergeten. Dus, en tante wil even naar de begraafplaats, want het is dag van de doden dit weekend. Dan wil ze even het graf mooi oppoetsen. Dus ik ga even met haar dat doen. Hopen dat de auto dat de koppeling blijft doen. Spannend! De eerste ritje. Não há mais. Gasóleo. Obrigada. Para ti? Oh, ik ben zo opgelucht dat ik tante in ieder geval weg heb kunnen brengen. Dat er niks raars is gebeurd. Zo, dan wordt de Lada ineens wel leuk als ik een beetje vertrouwen erin krijg. Ik bedoel, hier in die kleine dorpjes, dan rij je toch niet in de 5. Dat is fijn, porcellini. Zil desliga o carro. Ele tipo en me parou. Nou doen we een beetje wind in de banden, zoals Helen het altijd zegt. En dan gaan we tante ophalen en dan kan hij naar de stalling. Oh, die witte velgen zijn er helemaal bespotterd. Moet je nagaan, we hadden het echt net gespoten. Hallo. Huh? Wat is het nou?
Blijkbaar moet ik de kraan opendraaien. Ja, dat weet ik toch ook allemaal niet. Het is toch ook allemaal zo oldschool hier. Eu também pus ar nos pneus. Ar nos pneus. Tá? Zo, gaan we de auto parkeren? Ja, die is een beetje kapot. Oké, ga maar lekker zitten nu. Ja, ik moet met de billen erin. Stukje daar naartoe. We gaan hier erin rijden. Maar wat kan je met dit doen? Oh, Wat kan je hiermee doen? ja, het is aankomen. Wat kan je hiermee doen? Dat is ook een versnellingsbak. Zat je daar net aan? Ja? Hoorde je, kwam toen dat geluid zo? Nee? Jij moet mij even sturen of ik verder naar links of naar rechts moet of ik ergens tegenaan rijd. Maar wat jij... Wat is dat geluid? Waar komt dat vandaan? Zit er iets onder de auto dat dat geluid maakt? roesten die wielen. Het zouden de wiellagers kunnen zijn. Mooie auto's, mama, hè? Nee, hè? Dus er zit ook wat gedruppel. Zo. Agora, está bom. Então agora é pôr o O pano. paninho no uitlaat. No outlaat. No uitlaat, para não entrar em bichos. Como é que se chama? Puf, exhausto. Como é que se chama? Tubo exaustor. Oh ja, geen handrem. Oeh, kijk, bijna vergeten. We gaan rattengif kopen of niet? Ja, is goed, gaan we doen. Even rattengif kopen. En misschien ook als ze iets hebben tegen vochtzakjes of zo. Dan had ik ook gehoord dat dat een goed idee is. En mijn moeder gaat dus ja, gewoon telkens de auto een beetje 10 centimeter naar voren, 10 centimeter naar achter, dat die banden niet zo'n platte kant krijgen. Plaatselijke winkeltje. Hola! In de vinca compramos coisinha. Depois o rato se não roerem a rolha da garrafa direito no sítio, não é? Vamos lá ver como é que esta aventura se desenvolve. Vai desenvolver. Ciao, Katja! Fica bem! Obrigada, igualmente. Brigadinha! Ciao! Rattengif. Ik dacht bijvoorbeeld hier. Ja, prima. Boa noite! Nou, we zijn klaar. We gaan weer terug. We hebben op het nippertje het vliegtuig gehaald. De taxi had